RTV NOF. Zomerradio. We besteden in september op kop al 50 jaar. Dus er valt heel wat te vieren. En wat zit er in het jubileum hier altijd alle keer op stapel? Wat ga je hem alle keer van plan? Nou, we gaan eigenlijk een soort haast een week feest. En dat begint dan op woensdag 2 september met een voetbalwedstrijd tussen het beste alvertaal ooit van de heren en van de vrouwen. En de heren die doen dan zien oud VCR en de vrouwen doen zien oud Bekwik. Dus dat hebben we de woensdag jongens. Nou, de toonsdag jongens, dan komt Johan Derksen om u verbouwelijke team te herriepenen, kan ik wel zeggen. En daarna hebben we een soort VI-setting een vraagpartij met hem, met wat bekende gasten uit het voetbalvrouwtje van Heerenveen en Cambuur. Nou, en dan, en daar is eigenlijk iedereen welkom. Dat geldt in feite voor het hele programma. Misschien uit zijn de reunie, maar daar kom ik aan waarom van de sneuners dat ze zich voor opjammeren. Nou, dan hebben we de Vreeds voor de band een heel spectaculair programma met al je alternatieve voetbalspultjes. Dus in Grudde Bubbel, beachvoetbal, panakooi, van alles en nog wat. En ja, en Vrede Jongens, ik ben misschien wel een van de hoogtepunten de Fiat Revue. Daar ben al een groep toneelspelers al maanden oefenen om meestal een beetje op een hak te nemen, maar wat humoristisch wijze natuurlijk. Dus daar ben de verwachting ook wel aardig heeg gespannen. Nou ja, sneun is de grote dag, de Fiat Reunie. En het begint van al woorden, daar moet ze al voor opgaan, omdat er een warm en koud buffet bij zit. Nou, dat kan altijd via onze website www.fiat3.nl. En dan hebben we de jongens de Fiat Band. En die zullen een spectaculair optreden voor u verzwaren. Nou, dat is even in vogelvlucht wat die hele week op rem staat. Dat is heel wat. En hoeveel bij de reunie, hoeveel oud-leden en leden komen er ongeveer? Nou, de teller zit al oer de 100. En we verwachten zeker 1200. Want we vernemen echt wel dat een soort mensen naar de vakanties mee opgaan. Tenminste, ik kan mezelf en die is opjong bijgelijks. En dat opgaan kent tot die waanzin 2 september. Ja, maar wat weer het hoogtepunt van Fiat de oude 150 jaar? Oh ja, daar ben er 6 soort. In dit boek daar komen hele prutte hoogtepunten van de ene is het de kampioenschap. Vandoor is het een bekerwedstrijd. Ben ik bewoond die jou de wedstrijd van de heren in Riepsjerk. Dat ze op het drempel staan van de tweede klas, maar krijgt net halen. Dus uiteindelijk weet een dieptepunt. Maar ik ben een hoogtepunt dat hij er zat echt bij wien. Nou ja, ik denk bij de vrouwen jongen, Nederlands kampioen beerdsoccer. Al aan de winter hebben we voor het eerst het type een Fries kampioenschap in de Seel woon. Nou ja, en de kampioenschappen, 3 kampioenschappen in Fjouwerier, dat leidde tot de haardklasse. Ja, en ik weet ook wel van een familie Boersma die hing toen 4 jongens in hun eerste. En dat we met penalty shirten zien Reed Geel weet ik wel dat ze promoveren. En ik denk het is SVN weet ik ben nog in de war, weer not waar je te back. En de keeper hoorde de laatste en dat is voor zijn familie vanzelf weer hartstikke mooi. Dus ja, dat ben een hele soort hoogtepunt. RTV NOF Zomerradio.